muziek af. Nieuw in Nienoven, dit jaar de warmste weektent hier aan het Oud-Stadhuis. Hier is van alles te beleven en Nienoven Media mag hier 5 dagen lang tot en met vrijdag bekende Nienovieters een 30 minuten live interviewen. En voor vanavond, ja, wie hier bij mij staat, ze zijn een begrip in Nienoven en omstreken. Ze spelen al jaren samen muziek, maken samen ambiance. Hebben vorige week 3 avonden gevuld in het Sportpaleis als voorprogramma van Niels de Stadsbader. Ja, en als u nu nog niet weet over wie dat ik het heb, dan moet u misschien iets meer buiten komen. Ik heb het natuurlijk over Bram en Lennart. Dag jongens. Dag. Hallo, goedenavond. Zeg, 2019. Bram en Lennart dansen. 2 uitverkochte sportzalen hier in de Plomblom. Ja. 3 keer Sportpaleis voor programma Niels. Ja. Maar ook het voorprogramma van André Hazes Junior. Yes. Klopt. Het gaat hard, hè? Ja, het gaat behoorlijk hard van het jaar. Het is een serieus stevig jaar geweest. Ons kerstshow is ook niet te vergeten, want we zitten hier in de kerstsfeer. Hè, dus de muziek is wel een beetje... Het is keiplezant. Ons 2 uitverkochte kerstshow is ook nog een keer. Dus eigenlijk mogen wij altijd voor volle zalen spelen. Dus dat is wel heel veel geluk, heel tof van het jaar. Ja, het is echt al een heel straf jaar geweest eigenlijk. Ja, inderdaad. Je kunt zelf moeilijk geloven eigenlijk om duur dat zo'n proportie in aan te nemen. Ja. Hoe is het eigenlijk allemaal begonnen? Want ik heb mij laten vertellen door u, Bram, dat jullie oorspronkelijk mekaars concurrenten waren. Ja, dat klopt. Zoiets, ja. Vertel gelijk, Lennart. Ja. We zijn wel vroeger alle twee ons eigen groepje zo'n beetje. Toen we alle twee nog in het college zaten hier in Nienoven. Hij speelde punk. Ik speelde voor de jongens. Voilà, en hij speelde voor de meisjes. Voilà, toen al. Toen al. En op een gegeven moment, we zaten in ons laatste jaar, onder de Maniora. En het was tijd voor de proclamatie. En onze directeur zei van jongens, ja, het is misschien een keer een idee dat je gewoon samen een keer iets doet. En daar is voor de allereerste keer dan eigenlijk ook in de Plomblom. Ook in de Plomblom, ja. Dus hier hebben we... ongeveer ons eerste optreden gedaan, toen dat we afstuderen en dan is dat blijven rollen zo een beetje. Hè. Ja. Hier een keer een receptieke spelen of zo. Ja. En dan we zaten ook alle twee in jeugdhuis het Tuur. Ja. Ik zat daar in bestuur, hij kwam daar ook alle weken. En vandaar hebben we dan ook in die zomer de eerste keer op een barbecue gespeeld, want er een groepje had afgezegd. En zo begon dat eigenlijk altijd. Zo. Dus, mensen zijn dan komen op onze verjaardag een keer niet spelen, dat is keiplezant. En zo zijn wij ook altijd met onze tweeën blijven spelen. En dat, Ja, ondertussen echte vrienden geworden. Wow. Jullie brengen als Bram en Lennart covers. Op welke basis kiezen jullie die nummers? Wij kiezen die eigenlijk niet. Wij kiezen die niet zelf. Publiek dat is het publiek dat kiest. Ja. Dat is dingen, wij hebben eigenlijk nog bijna nooit gerepeteerd. Allee, we repeteren wel als we een show in de Plomblom doen voor een kerstshow of zo, zullen we repeteren. Maar voor een ander optreden repeteren we eigenlijk nooit. Wij repeteren altijd tijdens het optreden. Dus soms komen mensen nummers aanvragen. Zeg nu maar, een paar jaar geleden kwam Christophe Ravijst, ik weet niet of je die kent, die kwam altijd elke week aanvragen, Ace of Spades. En om duur oefenen we dat dan zo een keer tijdens een ander optreden. En nu zit dat vast in onze set. En zo gaat dat eigenlijk met alle nummers. Ja. Zo. Daardoor proberen we ook een beetje up-to-date te blijven. Het is niet altijd gemakkelijk van die recentere nummers daarin te krijgen. Ja. Omdat je daar dan ook wel even een keer moet naar kijken dat je dat juist speelt. Je kent die ook misschien niet allemaal of zo, maar het moet er dan wel ook een beetje op trekken. Ja, en voor Bram en Lennart dansen mochten de mensen ook zelf nummers vragen. Hè? Er zijn zeker ook dingen uitgekomen die we dan opgenomen hebben in de set die we misschien eerst niet zouden gedaan hebben. Ja, er zijn zeker een paar nummers bij geweest die we anders niet zouden gedaan hebben. Ja. Of waar we niet zelfs zijn opgekomen om te doen. Mm-hmm. Ja. Ooit al aan gedacht om zelf eens nummers te schrijven voor jullie beiden? We schrijven allebei wel. We hebben ooit wel nummers geschreven. Jij dan iets meer recent, maar niet voor ons niet beiden. Voor ons beiden. Ja. Dat blijft nog altijd zo... We komen daar eigenlijk niet toe. Ik denk ook dat ons sterkte ligt in het feit dat we nummers brengen die iedereen kent. Ja.
En ik denk niet dat er iemand zit te wachten op een nummer van ons. Mm-hmm. Ik denk dat de mensen gewoon als ze naar ons komen, hun willen amuseren. Ja. En gewoon liedjes willen horen die iedereen kan meezingen, waar iedereen kan op dansen. Ja. En niet ons eigen ding. Jij hebt een nummer geschreven voor Niels de Stadsbader, ja, voor ja. jou alleen. Ja, klopt. Ja, ja, en hoe is dat precies in zijn werk? Heeft hij jou dat gevraagd? Of, ja, ik schrijf veel liedjes samen met Tim. En ik zit zo'n beetje in een pool. Tim Toegaard, ja, een goede vriend van ons. En ik zit zo'n beetje in een pool van songschrijvers, dus wij krijgen mails binnen van platenfirma's die zeggen van wij zoeken voor die een artiest of voor die een artiest nummers, kunnen jullie iets maken of hebben jullie iets liggen dat daarvoor kan dienen? En natuurlijk het feit dat ik bij Niels zelf speel, wist ik dat hij bezig was met een nieuwe plaat. Mm-hmm. En ik weet natuurlijk ook wel wat de stijl is dat Niels wil. En van daaruit hebben wij, want ik denk dat wij in totaal 15 nummers of zo voor Niels geschreven hebben, waarvan dat er 3 in de finale selectie zaten en dat er dan toch eentje is uitgekomen. Dus er kruipt wel wat werk in en wat tijd in om er uiteindelijk 1 uit te halen. Maar we zijn wel super fier dat dat gelukt is, want er staan uiteindelijk maar 3 songwriters op gans die plaat. Dus dat is wel, dus dat is wel mooi om tussen een Xander de Buissonnier van Volumia te staan, Stefan Fernandez, die eigenlijk alle grote hits van Clouseau geschreven heeft, en Miguel Wiels dan. Dat wij daar dan degene bij zijn die daar ook nog mijn liedje bij zitten, is wel heel fijn. Ja. Jullie hebben al met een deel bekende namen samengewerkt, hè? Met wie zo nog? Want ja, je hebt Willy Sommers ook nog, Christophe. Ja, Willy heeft meegedaan bij ons met onze 10 jaar Bram en Lennart. Zoals Wim Soutar ook. Heeft ook meegedaan. Dien, die samen met ons voetbalt in Denderautem. Die heeft ook met ons meegedaan op de parkconcert. Niels dan ook met de parkconcert en met onze verjaardagsshow. Wim heeft van de zomer ook nog meegedaan op het park. Dana Winner ook, hè? Ja, ik heb me daarna weer een tijd gespeeld. En hoe was het om te spelen in het voorprogramma van André Hazes Jr.? Dat was de max. Dat was onwaarschijnlijk. Ja. Ja, dat was 1 groot feest. En dat was ook een volle AB. En ja, we hadden dat ook niet verwacht. Hè. Nee. Maar dat is altijd moeilijk om in te schatten hoe dat het publiek gaat zijn. Maar het ding is dat normaal bij een voorprogramma... normaal gezien bij een voorprogramma heb je ook altijd iets minder explosief licht en staat het geluid meestal ook iets stiller. Ja. En mensen komen niet voor een voorprogramma naar de AB bijvoorbeeld. Maar wij kregen wel van Hazes die zei van, ja, jongens, doe maar gewoon jullie ding. Je mocht even luid als kick spelen, je krijgt evenveel lichtshow, doe maar gewoon alles wat je wilt. En je voelde dat publiek echt, de mensen die daar aanwezig waren, die hadden gewoon zin om te feesten. En dat was, ik vond dat echt een, zeker omdat we het niet verwachten. Als we onze eigen shows in de Plomblom doen, dan hebben we toch altijd een bepaald soort verwachting. Mm-hmm. Dat je denkt van, oké, dat moeten we doen, of we verwachten toch dat de mensen zo of zo gaan reageren, maar bij zoiets weten we dat niet. Voor hetzelfde geld staat er daar 2000 man gewoon te kijken. En we zoiets van, we wachten op Hazes, maar dat was niet het geval. Dat, en hoe is hij of zijn management bij jullie terechtgekomen? Oh ja, dat is... Dat is via Christophe eigenlijk. Ja, ik heb eigenlijk nog ongeveer 3 jaar bij Hazes gespeeld, weinig mensen weten dat. Maar ik heb van eigenlijk voordat hij... Ja, hij was wel bekend omdat hij zoon is van... Maar dat nummer Leef, ik heb dat denk ik 7 of 8 jaar geleden al gespeeld. Dus dat was toen eigenlijk al zijn single, maar dat is pas 1 of 2 geleden is dat hier eigenlijk een grote hit geworden. Want we hebben daarmee nog zo in dingen in Sint-Lieve-Zessen, in de discotheek daar, noemt dat spel? De Witoeve. Ja. Daar hebben wij nog met Hazes gespeeld, ik denk 1 of 4, 5 geleden of zo. Ja, dat was eigenlijk heel tof, ik speel dat super graag. Dat was keiplezant en een heel toffe mens ook. Ja. En ook een heel goede zanger. Ja. En is dat dan nog voor herhaling vatbaar, zoiets? In Nederland misschien? Ja, dat zou wel tof zijn. Ja. We gaan er sowieso nog een paar doen. Ze hebben er ons nog voor een paar geboekt, maar wel hier in Vlaanderen. Ja. Dus misschien moeten we een keer proberen pushen voor in Nederland. Hè. Maar dat is zo ver rijden, hè. Ja. Moeten we weer op hotel en zo. Maar ondertussen, kunnen we niet gaan voetballen zonder. Stel je voor. Ja, maar ondertussen, het is wel een feit, hè. 3 sportpaleizen, volle sportpaleizen. Je krijgt naamsbekendheid. Opent dit deuren, denken jullie? Dat valt af te wachten, hè. Ik denk dat we sowieso, zeker door die sportpaleizen, gaat het ietsje breder. Hè. We zijn altijd een beetje binnen... De mooie grenzen van Nienhoven en zo'n beetje Gooik, Halle, Lennik, naar daar een beetje. En we zullen zien wat dat geeft naar boekings naartoe. Je weet dat niet.
denk dat wij zo iets meer gaan uitzwermen of zo, maar dat is allemaal af te wachten. Mm-hmm. Ja. Ja. En hoe was het nu eigenlijk om op dat podium van het Sportpaleis te staan? Want dat moet toch wel iets doen met een mens, denk ik. Wow. Ja. Spijtig, jij was ziek. Jij was ziek, hè? Ja, ik ben gans weekend ziek. Geen medelijden. Maar er moet er geen medelijden. Geen medelijden, nee. Nee. Ik ben al genoeg niet ziek geweest. Maar. Ja, nee, het was eigenlijk ja, ongelooflijk. We kwamen dat podium op en ja, ook weer hetzelfde een beetje als bij Hazes. Ja. Omdat je bent voorprogramma, dus je weet echt niet hoe dat publiek gaat reageren. Maar dat was... Dat was fenomenaal, van de eerste seconde dat ze meedoen, meeklappen, meezingen. Ja, we kunnen er ook op inspelen omdat we allemaal meezingers doen in het Nederlands en zo. Maar dat ze het dan ook effectief doen, daar denk je eigenlijk niet over na dat dat zou kunnen. Dus dat is onwaarschijnlijk dat je dat dan kunt meemaken. Ik zei zo tussen twee nummers, ja, het is tijd voor de lichtjes in de lucht te steken. Ja. Zo gewoon omdat ik eigenlijk graag een foto wou van ons het Sportpaleis met die lichtjes. Maar dat was ongelooflijk, want... Iedereen stak echt zo zijn gsm of zijn briquet in de lucht en dat was echt zoiets hadden van wow. Zo, ja, het was wel heel tof. Een heel goed gevoel gegeven. En dan zie je eigenlijk heel goed hoeveel volk dat er daar binnen kan. Want daar zit echt een pak volk binnen eigenlijk. Ja. Ja. En hoe zit dat dan met de zenuwen als je zo... Allee, want jullie zijn gewoon van op te treden, maar dat is toch wel een enorme zaal, hè? Een pak volk. Ik weet niet hoe dat kwam, maar door het feit dat met hem is optreden, is sowieso al vrij comfortabel voor mij. Maar het feit dat het publiek zo direct, dat heeft een energie gegeven die zo ervoor zorgde van dat gewoon elke seconde van genieten. Ja. Normaal ben ik iemand, als ik gefocust ben, dan heb ik zo, ja, mijn gezicht staat heel, heel bors of zo, of boos. Ja, haha. Maar ik heb er mezelf op betrapt dat ik in de hele tijd stond te lachen. En dat was... Ja, dat was zo wonderlijk bijna. Plezant, dat is effectief iets genieten van het moment. Dat was echt super dat ik dat zo heb kunnen ervaren. Maar voor mij was het dan de eerste keer van op zo'n podium te staan. Je hebt er al iets of van ervaring mee gehad. Ja, maar het is toch altijd anders. Het is anders natuurlijk. Het is anders als je in een band van 20 man staat, waar je gitaar staat te spelen, tegen dat je met twee op dat podium komt en dat je zelf kunt zeggen, goedenavond Sportpaleis, dat is de max. Ja, dat is zo bucketlist. Ja, het zal wel zijn. Ik vraag mij ook af, ondertussen zijn jullie al echt gegroeid om die sportpaleizen en zo, maar interesseert het jullie om nog groter te worden, meer echt nationaal, of hebben ze zoiets van, dit is goed, zo willen we het houden? Goh. Dat is een moeilijke vraag, omdat je dat niet weet. Je kunt dat niet inschatten. Je kunt dat nooit weten. Voor hetzelfde geld is iedereen binnen een week beu. Hm. Dat kan, perfect. Ja. Ik zou het wel jammer vinden, moesten zo geen... zo een privéfeestje of zoiets. Of zo'n, of in een klein café gaan spelen. Ik doe echt niet liever dan in een kleine café spelen. Ik vind dat mag. Dat is waar dat volk echt zo... jij vindt dat minder tof als ze tegen je micro stoempen. Maar ik vind dat wel geestig. Ja. Je moet er dan wel zo een beetje een bloedende lip bij nemen. Maar eigenlijk is dat wel... Ik vind dat echt plezant als je zo tussen de mensen en dan zo... Ja, en in grote zalen kunnen natuurlijk ook kwetsuren oplopen. Hè. Kijk maar naar Bram. Hè. Ah ja, ja. In de plomblom, ja. Ja, maar dat was natuurlijk van lompigheid eigenlijk. Ja. Van een box gesprongen zeker? Nee, van het Trump-podium, ja. Ah ja. Maar ik denk dat het podium in de plomblom staat niet passen. er is iets mis mee met dat podium. Het kan onmogelijk aan mij gelegen hebben dat ik daar zo slecht ben afgesproken. Dat kan niet. De oorzaak zal daar gelegen hebben. Dat kan niet. Ja. Jullie hebben beiden een partner, twee kindjes. Valt dat nog wat te combineren ondertussen? Want ik kan mij voorstellen voor de vrouwen die dan... Ja, dat misschien aan hun een vragen. Ja, dat is dat. Morgen interview met u. Ik weet niet of ze aan het kijken zijn, want het is momenteel is dat spitsuur bij ons thuis. Dus dat is vol een bak. En waarschijnlijk die zijn alle twee moe van een hele dag. Waarschijnlijk zijn die nu non-stop al aan het wenen van 5 uur. Ah, de kinderen bedoel je? Ja, de kinderen. Nee, maar goed, dat is niet gemakkelijk. En wij mogen, denk ik, onze beide handjes kussen, dat we zo'n sterke vrouw achter ons hebben. Want anders zou het niet langer. Dat is onmogelijk. Ja. Anders zouden we, ik denk, anders zouden wij niet kunnen doen wat we nu doen. Tuurlijk niet. Want wij spelen wel echt elk weekend tegenwoordig. En dat begint in de week ook al meer en meer te worden. En als je dan een partner hebt die daar thuis niet mee akkoord gaat, dan blijft dat niet.
Gaat dus ik niet. Denk dat wij absoluut ons pommetjes mogen kussen. Volgende week, aan de kaars. Hebben jullie ondertussen ook al echte fans? Vraag ik me af. Echt zo'n mensen dat je zegt van, ja, dat zijn zo de gezichten die we heel dikwijls zien. Ja, dus, absoluut. Ja, er zijn wel wat gezichten die zeker terugkomen, die ook heel vaak komen. Ja. Wat dat ook tof is. Wat dat tof is voor ons, omdat wij, ja, weet je, wij denken van, weet je, we zijn maar een coverband, wij komen niet op de radio of op tv of zo. Maar dat mensen daar toch, ja, onze liedjes. Maar dat mensen daar toch willen blijven komen naar kijken. En, ja. Allee, voor ons is dat een eer eigenlijk. Ja, en wij vinden dat wel echt heel, heel tof. Ja. Ja. Absoluut. Jullie krijgen enorm veel mooie reacties, hè, ook op sociale media en zo. Het is allemaal heel positief. Maar hoge bomen vangen veel wind. Hebben jullie ook al te maken gehad met jaloezie of afgunst of reacties dat je denkt van... Jaloezie? Ik weet dat niet. Jaloezie? Ik denk wel, we hebben zo één keer op Savoy feesten. Ah ja, op de Savoy feesten. We hadden het idee van even DJ te spelen. Nee, ja, allee, goed. Nee, het is niet, dat is nu niet... Dat is nu niet nee, maar toen waren er wel een paar kwaad op ons. Allee, kwaad. En het is gewoon een beetje zo... Omdat wij dachten dat DJ'en niet moeilijk is. Oh, maar jij dacht dat. Ik dacht dat nee, goed. Ik dacht, als je een goed liedje oplegt, dan is het sowieso ambiance. Maar blijkbaar werkt dat dus echt niet op het die was manier. Ons project toen was misschien iets te ambitieus. Het was iets te ambitieus, want we dachten, van misschien moeten we daar ook nog een drummer bij nemen. Voor het showgehalte. Maar pas was... op, dat is ook weer al... Hoe lang is dat niet geleden, joh? Ik heb het verbanden uit mijn geheugen. Het was, niet... jaar of maar 6, het was wel ambiance. Ja, tuurlijk, het was plezant. Maar dat was toen merkte niet... wel van, oké, ja... Doe wat je goed doet. Hè? Ja, we twee gaan gitaar spelen. Ja. Zo smart gitaar en... Met de Latasso misschien. Zo, ja. Maar ja, dan nog geen reacties om te zeggen van... Dat er mensen echt kwaad waren op ons of zo. Zeker niet. Maar... En voor maar de rest... we moeten dat wel nog altijd horen dat we niet konden. Dat we niet konden, voilà. Dat niet echt een schot in de roos was, laten we zeggen. Maar om te zeggen dat er mensen jaloers zijn, ongetwijfeld. Allee, waarschijnlijk wel, maar niet dat mensen dat tegen ons komen zeggen. Dat of tegen zo. Ons toch nog niet gezegd. Ik vind dat ook zo, jaloezie, ik vind dat een lelijke eigenschap eigenlijk. Maar ja, goed. Dat is eigen des mens natuurlijk. Hè. Ja. Dat is, je kunt gezond jaloers zijn ook. Hè. Ja. Ja, dat ga je graag. Kan ook. Ik kan me voorstellen dat er nog muzikanten zijn die graag in het Sportpaleis zouden staan. Ja. Allee, nee. Dat zal wel. Dus, maar om dat daarom dan jaloezie te noemen, dat is weer iets anders. En ik denk dat, ik weet dat niet. Ja. Maar ik hoop dat mensen dat niet... Allee, want ik denk dat wij wel... dat wij wel altijd onszelf zijn, op het podium ook. Mm-hmm. Dat wij zetten geen fake gezicht op, wij doen gewoon... Wat wij graag doen. En dat straalt denk ik af van het podium. En daarom denk ik ook dat er veel meer mensen zijn die het ons gunnen dan dat ze er nu zijn. Er staan nog geen blauwe M&M's op de rider of zo. Jawel. Ja, eigenlijk zo'n dingen ook niet. Mensen vragen dat. Dat is een beetje een drank. Ja? en in zijn geval een beetje veel drank. Zolang wij. Nee, mensen vragen dat altijd van als wij zo groter optreden doen, van we hebben nog geen contract of geen rider van de lucht. Ja, maar wij hebben dan niet. Ja, maar wat moet er dan zijn in een kleedkamer? Drank. Nee, wat moeten wij geen kleedkamer hebben? Geef ons gewoon water op podium en een pinten en misschien nog een duvel als we veel dorst hebben en niet moeten rijden. Maar anders denk ik niet dat dat... Hoe was 2019, want we lopen nu naar het einde van het jaar. Hè. Hoe was 2019 voor de rest voor jullie, ook op privé, los misschien van de muziek? Hoe kijken jullie erop terug? Ja, sowieso. Je kunt dat moeilijk losmaken van de muziek, omdat je er zo vaak mee bezig bent. En het neemt veel van je tijd. Neemt veel van hun tijd in beslag. Ja, vooral voor u was het een lekker jaar. Hè. Mijn tweede kind, onze zoon die in maart geboren is, dat is toch wel een impact op je leven. Een mooie impact wel, een heel vermoeiende impact wel. Het is toch wel serieus ontsperen even mee gezien de afgelopen 9 maanden. Ondertussen ook verhuisd en zo. Dus het is allemaal wel mooi. Het is wel vermoeiend geweest, 2019. En toen ook wel redelijk snel gegaan, vind ik. Ja.
Als ik nu terugdenk, waar het juist aan het opzommen van dat gedaan, dat gedaan, dat gedaan. En die dansen ligt nog zo ver in mijn geheugen. En dat is februari. Ja. Dus dat is bijna een jaar geleden. Ja. Ik kan me zo... Allee, ja, het gaat snel. Dat ligt... Die zomer is voorbij gevlogen. En zoveel toffe dingen mogen doen. Wat zijn de vooruitzichten voor 2020? Vooruitzichten en of wensen... Plannen. Een goede gezondheid. Ja, gezondheid. Geen bronchit meer. Geen bronchit meer. Voilà. Ik hoop gewoon dat we hetzelfde mogen blijven doen dan wat we nu doen. Dat de mensen ons blijven vragen. Dat we... Er komen nog wat projecten aan natuurlijk. Er komen nog heel toffe projecten. Kerstshows? Allee, de kerst op de kerstshows. Ja, de kerstspecial. Maar dan de afsluit van het cultuurseizoen van de Plomblom gaat heel tof worden, denk ik. Daar hebben we een heel tof idee voor, dat is weer samen met Tim en met Tim Tuart en met Thijs de Klus. Waar we ook met ons papa's in de tijd mee gespeeld hebben. De papa's laten we nu even achterwege. We hebben daar wat professionele muzikanten bij gezet. Maar het is een beetje hetzelfde als wat we met de Viva La Belgique gedaan hebben. Met dezelfde band, dezelfde... En wanneer gaat dat doorgaan? 5 of 6 juni. Ja, zaterdag, dat weet ik. Maar dat zien we langs alle kanten nog wel passeren. Hè? Absoluut, absoluut. Hoe vieren jullie de feestdagen? Thuis? Bij vrienden. Toch? Thuis en bij vrienden. Ja. Thuis en bij vrienden, met de familie en bij vrienden. Ja. Rustig. Tot slot, ik denk dat het ver tijd is om af te ronden. Toch nog een vraag. Ik had het daar straks even over met Lennart. Voor dat jij hier toe kwam, Bram. Wat zijn de gelijkenissen tussen Bram en Lennart? En wat zijn de verschillen tussen Bram en Lennart? De gelijkenissen? Ik denk dat qua verschillen, ik ben meer op tijd dan jij. Ja, jij bent heel stipt. Dat is een feit. Maar... Ik begin dat wel een beetje van hem over te nemen en ik durf ook al een keer te laat komen, dus dat is wel minder. Niet goed bezig. Dat is slecht. Mijn mama zou zeggen, maar dat is een slecht invloed. En gelijkenissen, ik weet het eigenlijk niet. Eigenlijk zijn wij heel verschillend en ik denk dat dat net het goede is om ook... Allee, ik bedoel, we zijn sowieso de beste vrienden, wij kunnen over alles met elkaar praten. Maar doordat we heel verschillend zijn, blijft dat ook wel marcheren op een podium, denk ik. Mm-hmm. Dat er zo, want ik zou dan soms echt een nummer spelen of iets doen waar dat er misschien zou volledig over zijn of zo. En dan kan Lennart zeggen, nee, dat gaan we niet doen. En zo komt er eigenlijk altijd wel een soort wisselwerking, waardoor dat blijft marcheren. Ja. Het is duwen en trekken. Soms een keer meegaan met een ander en soms een keer zelf je eigen goesting willen doorduwen. Eigenlijk ofzo, maken we wel nooit ruzie. Zelden. Behalve op het voetbalveld, dat kan wel lekker gebeuren. Ja. Als ze mij weer een keer in de pas geven. Of als ik weer de vrije trap afgenomen heb. Beter op het voetbalveld dan op het podium, hè? Ja. Het zal wel nog iets zijn. Misschien moeten we daar een show rond maken. Bram en Lennart maken ruzie. Dat is een uur en een half. Ja. We aan bras maken. Voor 2021, Nee? Ja. Zal wel goed zijn. Allerlaatste, toch nog. Is er nog plaats voor de kerstspecials? Of is alles uitverkocht? Volledig uitverkocht. Volledig uitverkocht. Oké. Okay. Dat is pech voor de mensen die voor ons is dat te heel laat goed zijn. Nieuws natuurlijk. Ja. Oké. Okay. Jongens, dank u wel. Morgen is Fien hier met Benjamin en Kim van Maspoe om 6:00. Dag.